Dus doe je het rijden? Waar gaan we heen? En eetbikers en banaantjes. Alleen dan net zo gezond als echt eetbij en banaantjes. Ja, alleen fruit. Goedemorgen en najaardij een nieuwe vlog. Wie zit lekker om een bakje koffie en een croissant. En Saakes met de boyjongens aan het bordje. Hoi Hilda, goedemorgen. En najaardij en naja? Vlog. Wij zien bord goed. Let eens zien, wat hast u hier al hier? Wat hast u hier al hier? Die, ja. En wat hast er meer? Oh. Wauw. Die is mooi. Hallo. Nou, goedemorgen. Wij moeten even omschakelen naar het Nederlands, want het Fries is een beetje lastig, hè? Best wel. En Saake heeft een kameraadje gevonden, de buurjongen. Ja. We gaan straks even een bandje halen voor het... voor de wipe-out-baan. De wipe-out-baan. Ja. En ik denk dat je het even met de auto even op pad gaan. Het is iets minder waar dan van een winkel hield iets. Het is eigenlijk best wel lekker. De zin is wat voort. Dus ik denk dat we even met de auto naar Porrek gaan. Dat is een stadje vlakbij in de buurt. En dat we daar nog even omstruinen gaan. En van een middag komen Jelmer, Fina, Herman en Dirkje in de band. Dus dat is wel heel leuk. Die gaan slipt in Oostenrijk. Ja. In Oostenrijk. En als het goed is, gaan die een Royal zien we rijden. Dus die ben hier op een nijmiddag, denk ik. Je bent nou ongeveer. Ben nou aan het rijden, ja. Dus dan komen die vanmiddag. En dan zien we hoe dat verder gaat. Dus ik neem je mute bij mij via het net te abonneren en te liken. Ik zal Saake even opvonden, want wij zijn op zich klaar om naar Porrek te gaan. Hilda, dus doe je het rijden? Ja. Waar gaan we heen? Waar? Ik heb nog hard op. Oh, naar Porrek? Ja. Oh, dus doe rijden? Oké. Ja, jongen. Oké. Oh. We gaan die kant op, jong. Ik had hem net steeds. Oh. Net van de camera. Kapt tussen misschien Lietse man? Is er iets pipi? Ja. Oh, oepsie. Prongelijk hoop ik. Prongelijk hoop ik. Kan gebeuren, jongen. Als ik wel schot, hè? Zei ik doei? Zijn die kameraad even? Ja, maar stel je zeggen dat morgen of vanmiddag of jong, dan weet ik wel wat. Zijn we doei doei? Hey, tot vanmiddag of tot vanavond. Doei doei. Ja, Wij gaan op naar Porrek. Machine, hij mooi uitzicht. Juist alle hier hoesjes daar in de vierter. Hé, de zee is achter u. Nee, daar. Waar dan? Daarachter. Oh, echt? Nee, Dino Park, Skyfox. Oh, dat is wat anders. Deze zijn we wel Ik zie je. Oh, daar is de zee, ja, daarachter. Ja. Nou, we binnen in Porrek. We gaan krek parkeerd. We zullen nou eens even zien wat hier al je is. Ik ben heel benieuwd. Maar het heel leuk is eigenlijk, dus we zullen het zien. Kist er onder terug? Ja. Oh, probeer je dat eens. Beziek je dat eens even. Bekkers, Jaki. Een beetje te bukken. Oei. Oh, ik hoef maar een beetje te bukken. Ja, nog een rondje. Nog een keer. Oh, denk ik samen in. Ja, best. Ja, doe er maar omheen. Komt een bandje hoor, hè? Oh, ja. Bukken, bukken, bukken. Ah, nee. Hey. Ja, de steen is het. Kom eens, Jaki. Je gaat naar beneden, ja? Mag ik hem even vertellen? Nee. Oh. Nou, dit is wel heel heeg. Je bent aan die kant. Al een hele grote afstand. Hier, zie je is wel in het randje. Hè? Ik is dan mooi de bocht. Doe maar een rondje op. Ja, doe maar. Dit gaat er aan snap. Dit riep wel mooi. Mooi geluid. Dit is Steven mee. Apart, man. Je motor erop, hè? Maak die even trouwen, denk ik. Trouw ik die nog weer. Ja, zie je eens weer in je zaken? Ja. Wat waar? Denk er niet wees.
wie zag nog naar je school van Jelke in Ljout, maar die konden we toen niet vinden. Maar check je. Echt nog 30% korting. Wat wil je ermee? Alweer All-Stars. Oh ja, dat is hier zwart, nee. Maar blauw is ook wel leuk. Ja, die vind ik wel mooi. Ja, ik vind blauw wel leuk. Nou, maar wij vreden dat hij zijn mater is. Yes. Want dit kan echt niet meer, Jelke, hè? Nee, verschrikkelijk. Dat is nog maar draaien hier, denk ik. Ja, het is echt verschrikkelijk. Ik kan eigenlijk voetbal in de kliko. Oh, nou, dat ben best. Mooie schoen, Hilda? Dat zijn een eigen schoentjes. Ja, het blauw is wel leuk, ja. Of wit, maar dat is te besmettelijk, hè? Of mooi rood. Maar mooi gratzo. Ja, die wil ik. Maar die was Nee, Leeuwen, die nee, dat is eigenlijk meer voor fantes. Ja, dat heet dan. Was maar Shimmy heet. Shimmy heet. Die dat heet dan. Wat zie je hier, de boy? Hallo. Kijk, hij heeft mee schoentjes. Jee. Eindelijk maar je schoon verheid. Yes. Net aan de rutjes. Ik mag uit de telefoon. Party. Verder muziekzaak? Doei. Nou, zak ik weer mij die op een paard, Jelke? Eindelijk, beetje netjes. Thank you, bye bye. Zaken, je staat met Ja, vier, big. Oh, ja. Zaken, je staat met vier. Zaken, de stem net vierde, hè? Hé, Zaken. Staat net vierde, hè? Wow, check dit, jongens. Ga je hem ooit zo volle snoep, jongen? Al de raast. Echt net leeuwen. Laat je gewoon helemaal vol. Wow. Dat is echt maar normaal. Hast je ooit zo volle snoep, jongen, Zaken? Echt net? Oh. Ja. Applaus. Oh, jongens. Dit is net normaal. Echt net normaal. Ik heb nog nooit zoenen. Een zwart-witte. En ierbijkers en banaantjes. Alleen dan net zeggen soms echt ierbij en banaantjes. Ja, alleen fruit. Hé jongens, shit, zo'n grote gummibeer. Net normaal. Wow, joh. Heel creatief. Ja, die gaat nog wel in poetsen die. Moet ik zo'n gummibeer had zeggen? Een gummibeer? Ja. En shit, het weer als naam is nog. Even zien. Welke vind je mooi? Ik geef die, denk ik. En ja, die Jim lekker vinden, die mag Jim nog een keer, dan mag ik hier zeggen. Doei. Tada, alsjeblieft. Zij staan. Dank u. Dank u. Zal ik een slikje? Lekker? Wat hebben we gekocht? Eerst Zo, mijn mama. Eerst min? Die. En die. En wat hast u gekocht? Niks. Niks. Wat is je? Zo'n mooie Infinity hier, is toch? Nee, ik hier niks helaas. Grapje. Wauw, wat is je? Het zit, we alle hier zit. Oh, maar aan de andere kant op, mijn hand kan alleen die kant omdraaien. Allebei zo'n dingetje. Dan kinderen strakker en losser. Ja, ideaal. Ik zal even een drankje ervan en ik mag heel nog naar de wc, dus dat zeker eerst even van. Maar het is hier echt prachtig. Het is maar goed dat het een beetje koeler is, want ik vind het super nou warm worden. Oh nee, ja. Wat krijg je voor drinken hier nou? Wat binnen het ijsjes? Oh, dat ziet er lekker Dat uit. hoofdje van Adam. Dat hoofdje van Adam. Wat voor kleuren binnen het alweer? Lekker. Lekker, ja.
Lekkere kleuren. Kleur maakt het niet uit. Wie zal even wat lekker ziet er. Galme zaken. Serieus, kun je eraan rijden? Wauw. Wow. Maar ik zie hoe lekker het wetter is. Jawel. Maar ik kan echt maar niet voeten. Dan mag je schoenen en de sokken niet. Dat met mij hoor. Dus de sokken maar in de schoen. Die zak niet. Ja, een stukje sokken hoor. Hoe blij ben je? Ja. Doe er visjes in. Is het lekker? Oeh. Net koud, toch? Nee. Wel lekker. Hij is echt net koud. Oh, lekker. Dat is heerlijk, jongen. Ja, er komt heet dit nu. Ja, daar komt erin. Doe die oren swatjes in again. Ja, makkelijk. Wee! Lekker wetter of nee? Dit is heerlijk. Wat is dit hier nou? Al die golfjes. Wauw. Vogeltje. Oh ja, echt nog een vogeltje. Een vogeltje, een zeevogel. Een voetje. Een voetje. Ja, daar zijn vogeltjes, hè? Hij heeft mijn hemd. Je bent een heiger. Je bent een heiger. Ja? Sinds ik gelijk niet in de kassei. Hondje. Hoi. Je nou komt hij dik. Oh. Hier komt het wel wat heiger als daar krijgt, hè? Was een beetje naar links zaken ook. Ja, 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 ja. Oh! Ben je bang voor waterzaken? Dit is toch mooi. Wow, lekker. Ah, heerlijk, jongen. Ah, shimmy door. Niet hollen, niet hollen, niet hollen, shit. Oh, ik ben echt weer. Lekker! Ik ben echt weer. Ik ben echt weer. Oh, heerlijk, jongen. Gelukkig gaan we een voetbalpadje gekocht. Ken die aan, mooi, jongen. Check dit op. Ik drup erover. Je dek wel. Oh ja. Hondje. Was het hondje aan je? Oh, die is mooi. Nee, maakt niet. Oh, Die is leeg. die is mooi. Was ik op een foto met het hondje? Ja? Oh, vet schattig. Oh, zo beter. Ilda mocht even met het hondje op een foto. Zo cute. Die vrouw is eigenlijk zo mooi. Die had fleurige kleren. Echt heel mooi. Wat blijft zaken? De zaak is helemaal klets. Ja, daar komt er, ja. Oh, nee, kan niet. Maar wat grutten komen. Ja, dat komt er om, hè. Ja, komt weer een Ja, grutten. dat komen we allemaal weer terug. Die is klets, joh. Kijk, je een kwal. Getsy We Derry. hebben al die visjes. Oh ja, heel veel lietse visjes. Hier, al die hele lietsjes. Ja, zussen. Oh. Wat zaken, dat is leuk. Ja, we gaan weer naar de auto. We gaan naar de auto. Ilde met haar naar bedje. Ik heb weer even in het chill. Het weer echt prachtig hier in het stadje van Porek. Echt heel leuk om hier even om te struinen. Dus zeker de moeite waard als je in Kroatië bent, in Istria. Ga even naar Porek. Lekker door de haven, bij de bootjes zien. Leuke winkeltjes, leuke terrasjes. En heel lekker wetter. Hey, wij zullen zeggen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via net de chill te downloaden voor op die tablet als telefoon. Of night vlog. Het valt me het zaken wat kan. Hey hoi! Gaan we hem klaaien?
Zaken weer omkwijt. Nou ga je weg. Wat zei je nou, Zaken? Maar het zit nog even hoor. Hey hoi! Ik heb alles voor mij, hè.